Ik ga zingen, want ik doe dat her. Iedere dag zing ik een lied. Ik ga zingen, ook al zijn er meesten, dan liever een van mij. Vols. Daar gaat een bakker met zijn roste barbe en zijn ljilikke tenue. Totaal niet assortie, maar je lust het niet naar mij. Kan nog een keer proberen. Minsn, probeern. Net barbe. Hoe kan het nu weer? Awel, ik heb toevallig een boek mee van Jani Kazaltsis waarin dat hij zegt dat een roste bar totaal niet Ja. Marie, mijn boy, doe voors. Nou, die koude dop is dat zo snel als we krijgen geen probleem. En een roffe sleetskoen. Ze het toch maar een keer doen. Ze hebben zeker stepper kop gevoel als kind. Hallo, Maar hey, ben super dronken. bonjour, Squinten. ik weet het al wel. Ik haal de kinders. Ik kan er wel het beest bij. Maar ook nu toch een kerel, een malle jongbek. Oh, balletje. Een goeiedag, kom in die boek van Jani weer even. En het bar lustert. Wanneer je kijkt, Jam, ik heb het heel leuk met die klootzak. Typisch roste kom. Zeg dat wel. En nu wil ik die hier. Dat 50 Shades of Grey. Met mijn lievelingsboek. Vaste bootsen, straatkettings, mondknevel, zwipsloden. Doodstomme. Ik sta met een harnis. Ik kom er nog hier met een broek. Is het echt? Doe zelfs hier. Sorry, toen zei die expres. Kijk naar die beesten, maakt hier iedereen zot. Ze zit daar van zichzelf weer. De mol wil. Ik heb het in haar bil. Of is het niet en hoe ze interesseert. Wel, dat ik van niet wil. Maar ik geloof niet dat hij ermee kan. Heeft weg dat ik wil. En al zeker niet weg dat je ziet. En hoofdstuk 3. Oh goed en wel, maar stop nu toch een keer met zo. Komen er heel als kletsen van. Volgens wie zocht ze het tweede? Bij de hilarisch grote bieten. Ze gaan moet bij de beestenpot. Ze houden bij de beestenpot. Ja, houden bij de beestenpot. Ik kan uitjes kijken waar je kan staan. Dan moet ik een kijken hoe groot hij ook zit. Mijn neer, dus jij ook wel een babbel mee. Zie je overal zo we? Ben je ook gezot? En ik zou dat heerlijk het winnen om die dag. De ene pop met niemand. Inderdaad, volgens mij wil ze dat ik niet eens ben. Ik weet het nog. Het beste brood van heel de Wat week. is- Dragen hem al met geweren. Wil je met je weren niet dragen misschien? Maar van eerst, ik doe niet liever. Van de moment dat ik er een keer per ongeluk te zien en er een bloed. En het zwembad worden dat cirkeltje niet gesloten na. Maar sindsdien een dag start met blauwe kleur. Kijk toch, Kastel, maar we is snel zijn. Je ziet hoe spray en daar die eerste. Motor, dat spit, de keer dat die weet dat bellen en maar los. Dan voeten kapot met de eerste. Hallo! Ja, ze zijn ook. Hier bij ons zit. Pardon? Ik had de luer. Wat speur? Mijn koffie. Waarom stinkt dat hier naar een twee karkas? Sorry, maar ik heb van de stress gevaar. Ze schieten stik nog voor de eiers volgen. Blijven toch boos aan lute een. Het is tegen dat is zeker, we weten van niet beter. Zo min je meer honden mij ziet. Weg een keer een spel op En hier in als Camelbrie. Of niet?